So, yes, we are live today and now together as we are doing every Sunday. We zijn begonnen met deze podcast al 4 weken geleden. En dat is echt voor het belangrijkste gedeelte wat we gaan doen binnen het proces totdat wij ja, in de campagne zitten. Wanneer het in de SA, nostra tem campaña die Corso aqui, PNP, amigo André Marcelino, número 4, pero também Jaap Jonkers, número 27, de CDA, nós mostra a brug para a diáspora. Nós estamos aqui para conversação interessante, anto esse é a coisa mais importante. Nós tópico tá toca tudo o qual conosco que trariba de para conosco diáspora. Dus tudo cidadão de nosso reino holandês. As I've already said, this podcast is also within all the languages we speak in the kingdom, in the Dutch kingdom. So we spreken Papiamento, Nederlands, Engels, and yes, that was a little bit of the introduction. Yeah, welcome. Thanks again. And today we're going to speak about culture and identity with a very important emphasis on this because our diaspora has to understand and see that it is very important for us to have our culture and our identity as a very main goal within our points. Yes, I totally agree that it's one of the most important things that we have as human beings, our shared values, traditions, but also things that we look for in one another. And how we share associations on a daily basis, on a basis from second to second, even from human being to human being. So we're really glad that for this program we have Francio Guadalupe in the show from St. Maarten. He's professor, a lecturer at the University of Amsterdam. And Francio, really glad that you are on board for this topic of culture and identity. And later on in the show, we will also have another guest who's really somebody also in the community. Gwendol, maybe you can introduce him, and then we can start with really looking into this topic of culture and identity. Precisely. And of course, as you already said, we'll have today Francio. And Francio is a social, cultural anthropologist, a very well-known researcher, been in our communities on the islands, but also within the Dutch kingdom, for the topic of identity and culture, as we say. He's a sociologist. He's a master for me in the sense of everything that has to do with the human beings, but their
their identities and their culture, how we are developing within the times, and always seeking forward on how we can build bridges to connect and look forward how we can advance also as citizens within the Dutch kingdom. So we have Francio, but coming up we also have Kunta Rincho, which is hij is een cultureel maatschappelijk onderneming, is een muziek in I think the line of Gwendal momentarily is a bit slow, but Francio, let's get to it. How do you feel about the culture in the kingdom? Where do you see the connection points? He's part of the Black Coalition. So everything that Kunta also means within culture and identity is important. So let's start with Francio. Francio, it was a long introduction for you, but you very much deserve this. And also, yes, and also you, we have to congratulate you with the grant for the work of the program, the NWO program that you received for within the kingdom, for the works that you're going to do for the islands of the Caribbean. Yeah, thank you. Thank you both for having me. I think we have to talk about a whole set of things. First, I think we should start by recognizing that there's one language that is at this moment omitted, one of the kingdom languages, which is the Frisian language. So we always have to recognize that there's 4 instead of 3 languages. And therefore, our Frisian brothers and sisters, we also have to acknowledge and their whole strive to actually maintain themselves within the kingdom. So that we have to acknowledge as well. So it's 4. It's not only 3, it's 4 of them. Secondly, I think I was asked the question about kingdom relations as concerned with the question of culture. Now, there's a whole set of things to say about that. One of them is to recognize that at least 1/3 to almost half of the persons from the Antilles, the 6 islands, the Dutch West Indies, the Cas, or the Bess Islands, depending on how you want to term them, that almost half live in the Netherlands. So which means you have already connections because cultural ways of life and cultural ideas are part of the Netherlands right now. If you look at the largest festival in the Netherlands, is the Summer Carnival. And the Summer Carnival is the Antillean carnival that made its way to the Netherlands. So which means that when I hear people say that there is a lot of disconnect, I think that it's not a disconnect culturally. It's a disconnect perhaps on what one wants to do politically. And therefore, we should not use culture as an excuse. We should actually talk about the things that really, which we have different views about. And those different views do not, I think, easily fall upon Antillians have these views and people in the Netherlands or Dutch people have these views. I think there are many Dutch people who have views that are similar to many Antillians and many Antillians who have views that are similar to many Dutch persons. So nuance is very important always when one is engaging in kingdom relations. And the beautiful part of it, yeah, no, don't worry, go ahead, yeah. Thanks. And how do you feel about people who say that that cultures are sometimes clashing within the kingdom? Is that, in your sense, a political idea or is that cultural? I think that's a political idea because cultures can't clash. Human beings can have differences of opinion, but cultures can't clash. Cultures are ways of life. Ways of life can't clash because ways of life are abstractions. So if you say, for instance, let's say a simple example, questions of gay marriage or questions of gay relationships. That seems to be a hot button issue. Some people will say this is a cultural difference. If you pay attention, you will know that on the 6 islands, there are many persons who have absolutely no problem with people who have the same sex, and they have less of a problem if people want to conjugate together. So when people say that's a cultural clash or a cultural problem, they're making a mistake. They should be clear enough to recognize that, as I was saying, that you have different factions within what we call the 2 groups, and the different factions have different ideas. In the Netherlands, I can find many persons who have no roots
in the Dutch Caribbean who have an enormous amount of problems with gay marriage and with persons who engage in same-sex activities. So we have to be careful in how we present these things. And as you also mentioned, one of the most important things that we have to take into consideration is the things that make us, the similarities that we have, or at least the cultural empowerment that we have in, for example, a Frisian language as Papiamentu, as another language that is developing. For example, Jaap, he can speak, you can speak Frisian, right? Just a little bit, but I can understand it though. For example, then we have to really acknowledge the similarities that we have in building up a better cohesion, political cohesion, and that's the better word, political participation in understanding that culture isn't the problem. But how do we do that, in your opinion, Francio? I think one does so by always being very specific and by asking yourself, what are common projects that we may have? For instance, that's why I got this grant. One of the common projects is that we all face climate change. The Netherlands, to a large extent, is a country that's underneath sea level. In French, they say la paille bas. So it's really underneath sea level. The Windward Islands in the Caribbean face enormous amounts of hurricane. The Leeward Islands, so Aruba, Curacao, and Bonaire, they face moments of drought and sometimes excessive rainfall, and they might now have to deal with hurricanes as well. So which means climate change is a common problem. And also project. pollution. And also pollution. Climate change is a common problem, common project that we can engage in. So which means I think that when people have different ethnicities and what you do is you always focus on the common projects. In many neighborhoods in the Netherlands, and I did lots of research on that, you notice that the common project in those neighborhoods, regardless if the mother and father are Antillean or Turkish or Moroccan or native Dutch, many a times their issue is, how do I get a good school for my children? How do I make sure schools are safe? So I think that the common project is all of us want our kids to excel. That common project means we have to actually have a program that allows that to happen. And then we can recognize that we have different ways of perhaps upbringing. And then we can have a conversation about that. But our common project is we want our kids to excel. There are usually no mothers and fathers that do not want their children to actually move ahead. That's a universal. Right. But if you see, for example, Francio, that many people around the world with a darker color of skin currently feel that somehow they are misrepresented, and things this summer obviously got started with the Black Lives Matter movement. How do you feel about that in regards to the common project that we all have, like climate change? Yeah. Well, for instance, there's at least three things to say about it. One of them is, of course, climate change hits those persons that are being discriminated because they are usually poor as well. You saw that when the dams broke in the US and Katrina. That was an example of which where you have climate change connecting itself to racism, connecting itself to class discrimination. So we need to recognize these connections that are possible to make. When you look at the Black Lives Matter protest, it is a protest that you have to place historically in the long struggle of emancipation of the African Americans. Although the USA is close to the Caribbean, they are different. They experience colonialism differently. The US is what is called a settler colony. So it's similar to Australia. It's similar to South Africa. That's the way you have to look at this kind. Namibia, you have to look at it in that way. Settler colonies have a different dynamic. The Antilles and the Caribbean are management colonies. Management colonies are not colonies where you have a whole lot of Europeans coming in to those places. Management colonies have people coming in, but they're people who actually are coming to work
So people taken from Africa, people taken from Asia, people taken from the Middle East, meeting the native population that was there longer, and some people from Europe who also came as indentured, or some as the owners of plantation. Together, they are trying to manage a colony, or together the heads try to manage it, and later on those people emancipate. So people in the Dutch Caribbean never experienced Jim Crow. They experienced other kinds of things, but they never experienced Jim Crow. So we have no understanding of there being a toilet that is only exclusively for whites. Right. And that's written down. Yeah. That you have on all management colonies. Now, I think the people in the Netherlands, that they showed solidarity with the people in the US. And I think that's a good thing. And in showing that solidarity, they also said, well, we have to attend to a set of things that are amiss in the Netherlands, like racism and so forth. But I think when they did it correctly, they did not say, we are the same as the US. They said, we're showing solidarity with the US, and there are a set of things that we'd like to discuss as far as the situation in the Netherlands. That's the way I would look at it. I would not look at it as one global situation, because, let me just say this and then I'll stop. Because if you take, for instance, many African countries where the elites are persons from there with a lot of money, millionaires, sometimes multimillionaires, billionaires, you cannot connect with the Black Lives Matter in that easy way. They are not they never lived in settler colonies. Right. So the global Black subject is an illusion. Black people facing racism in the different places where they are, and sometimes not facing it, that's the reality. Right, amazing. In Papiamento, they say, badal e martiri bakabes di clavo. So like you nailed it with that point, because if you see, it's the same how the people from Aruba, from Curacao, from St. Martin reacted on Black Lives Matter as a movement within the culture, for example, because they didn't, because for example, Curacao, and talking for Curacao, in that way, we have experienced several types of movements already within our history. For example, the 30 de May, for example, the Lucha de Tula, that shaped the mentality in a way already that we feel that we are participating as an equal community, which makes us, when we see what happened with the movements in the Netherlands, a better partner in positioning how to deal with diversity. Don't you think? I think that's definitely the case. I agree. The 6 islands have had an enormous amount of diversity from a very long time. The Netherlands has its new kind of diversity has suddenly happened around the 70s, 80s, really. 70s. So which means it's like 50 years. We have had it a long time. No one will say to someone who looks Chinese that they don't belong. They belong because they've been there forever. Someone who might look Arabic, they've been here forever. I might look like many people in Southern Africa, but I'm Caribbean because I've been there forever. That's our reality. I think that the Netherlands is slowly heading to that reality. And therefore, we know that color does not equal political position. We know that there are enough people with a dark skin tone that are extremely conservative. We know some can be leftist. So color doesn't say much. What says something is your political position in regards to questions of equity and economic justice. That says a lot. So I think that we need to always complicate these matters. And I think, and then I'm going to stop again, that if we look at the record of the Caribbean, then the first place that put a human rights clause in their foreign policy was the Caribbean. So we need to recognize that we are not insular, because we never could be insular. We speak English. The moment I speak, I need to recognize that I'm connected to people in Australia and the US and
England and so forth, people who speak Spanish are connected to a wider Hispanophone country, people who speak Portuguese, same thing. So let's be, and even if you speak Papiamento, the moment you say conta vai, you are saying como vai. So there's a connection to the Lusophone world. That's our reality. We are never one. We are always connected. Right. And let me just ask you a question with regards to the political side of culture and identity. Because in the Netherlands, we see in the polls that now the Freedom Party is the second party in the Netherlands. Personally, I think their views are extreme and really not something that we should want. But how would you, in your opinion, counter those views, those political views of the Freedom Party? Well, I see that Kuntarincho is here. So how are you? Hi, Kunta. Buonanotte. Okay. I can start to begin to answer that, but I think Kunta and others will continue with this. Look, when you see an aggregate of persons wanting to vote for a particular party, you have to ask yourself, why are they voting? We are in a situation right now whereby people usually across the board only vote based upon their issues. So there might be many issues they disagree with, but this one I agree with, so therefore I will vote for it. That also offers one an opportunity to pull them out. The Freedom Party, as I understand it, is an extremely xenophobic party, an extremely Islamophobic party, and at one and the same time, it's a party that claims to stand up for the poor that's being trampled on. That's exactly its doubleness. So many people who are poor and being trampled on might consider it a very persuasive party. That doesn't mean they agree with all the other things. I've met people in my research who vote for the Freedom Party, who are of Surinamese descent, who are of Turkish descent. I've met them. And then I ask, but how is this possible? That you vote, but it means that they're voting based upon that little issue that they think is important for them. Right. We need to recognize that where you find those votes, aggregately, are not areas with a lot of diversity, but areas that are close to areas with a lot of diversity. Right. People who live in areas of a lot of diversity don't easily make that move because they know it's too complicated. So those who are around, anytime you take statistics, you notice that the Freedom Party gets votes in areas around the areas with lots of diversity and areas that are far away who hear stories about it. And therefore, you know it. So if you know this, you intervene differently. Right. Well, thanks. And I think, Kunta, for you, the question that I just asked to Francio was, in the Netherlands, the Freedom Party is now the second party in the polls. And given that this conversation is about culture and identity, how do you feel about that? And what do you think we should do? Nice question. First of all, good evening. Goedenavond. Do I have to speak English? I'm allowed to speak Papiamento. I think English is best. You wish. No Papiamento. Okay. No Dutch needed? Dutch is possible, yeah. Oké, dan ga ik in het Nederlands. Is dat goed? Want Engels is niet mijn secundaire, nog mijn tertiaire, nog mijn vierde taal. Allereerst goedenavond, sorry dat ik wat later ben. Ik ben niet zo lang papa geworden, zeg maar. Tenminste, nog een keer. Voor de derde keer papa geworden. En, oh, you can speak Dutch? Porque papa momento também, começar. Ook Fries. Ook Fries. Gaan het proberen. Dutch also, yes. Ik mag Dutch, toch? Ja. Oké, cool. Om te komen op jouw vraag, Jaap. Als we over identiteit. Identiteit is vaak een heel complex en voor veel mensen moeilijk te interpreteren en te definiëren. Omdat het gaat eigenlijk over de totaliteit van je zijn. Of tenminste van wie je denkt te zijn. En daar zit nog wel eens wat verschil in. Wat je ziet in het geval van de PVV,
we kunnen er niet omheen dat Geert Wilders en zijn partij, dat zij voor heel veel mensen dat hij een bepaald politiek-ideologisch gat lijkt te vullen voor heel veel mensen. En of deze nou berust op waarheden of op gewoon simpel populisme, dat even terzijde, zeg maar. En ik denk wel dat wat Frans je net ook zei, weet je, dat je ziet dat de mensen die voornamelijk stemmen op partijen met een dergelijk gedachtegoed, dat die veelal buiten de Randstad zitten, buiten de omgevingen waar mensen met verschillende culturen en met verschillende etniciteiten naast elkaar en met elkaar wonen, zeg maar. En wat ik zelf zie, ik geef vaak workshops en trainingen en ik maak ook soms muziek. En dan kom ik echt vaak op plekken ook buiten de Randstad, is dat er heerst een hele andere realiteit, zeg maar. Weet je, er is een hele... Als ik wat verder kom, los van de grote steden, heerst er gewoon een andere realiteit, een andere zienswijze, een andere kijk op de Nederlandse identiteit. En ook ergens het idee, soms denk ik, vind ik een beetje een absurd idee, het idee dat, zeg maar, alles wat niet wit Nederlands is, op een gegeven moment een bedreiging kan of zal vormen, zeg maar, voor de Nederlandse identiteit. Dat zie je bijvoorbeeld in de discussie over Jan Pieterszoon Koen en andere genocidale massamoordenaars die door Nederlanders op sokkels worden geplaatst en naar die straten en pleinen en tunnels worden vernoemd. Dat zie je in een discussie over Sinterklaas en Zwarte Piet. En dat zie je gewoon op heel veel verschillende manieren zie je dat terug. Zeg maar, dat mensen het idee hebben van, hé, wacht even, we raken iets kwijt op het moment dat de ander hier is. Ongeacht of die ander hier al 20, 30, 40, 50 of misschien al 3, 4, 5 eeuwen iets bijdraagt aan de samenleving op een of andere manier, direct of indirect, zeg maar. Dus, en ik denk dat dat gebrek aan verbinding met de ander ertoe leidt dat sommige mensen denken dat, om hun identiteit, wat het ook mogen zijn, te moeten bewaken of te moeten kunnen behouden, is het nodig om zich af te zetten tegen iemand anders. En nou goed, de ene keer is dat de moslim, hè? En dan is het de andere keer weer de zwarte. Weet je, nou, dat was ooit de Molukker misschien. En dat verandert dan, zeg maar, zo per tijdsblok. En wat kan de politiek doen, Koenta? De vraag is, wat wil de politiek doen? En als we zeggen de politiek, dat belangrijk om te definiëren. Ik denk dat je bedoelt met de politiek, bedoel je de mensen die op dit moment het land besturen. Ik vind het een hele goede vraag. Wat kan de mensen die het land willen besturen. Dat kan ook. Maar ik heb, van de mensen die dat willen, heb ik te weinig kennis. Dus klein beetje, ik zie een klein beetje wat er omheen gebeurt momenteel in ons politieke spectrum. Nou, de vraag is, wat willen ze doen? Ik bedoel, let wel, hè. We wonen in Nederland. Ik woon in Nederland. En dat is een land met een minister-president die is veroordeeld voor het aanzetten tot rassendiscriminatie. We hebben een minister-president die is veroordeeld voor het aanzetten tot rassendiscriminatie, zeg maar. Dus dan is de vraag, wat onze politiek, wat willen zij doen? Wie dienen zij? Waarom denken zij deze mensen te dienen? En eigenlijk op wie zijn eigenlijk de doelgroepen van de politieke partijen die Nederland op dit moment vertegenwoordigen? Ik ben er niet van overtuigd dat er mensen zitten nu op dit moment, het zij in de Tweede Kamer, politiek, whatever, die op een enkeling na, die er echt gefocust op zijn om Nederland werkelijk te verbinden, Nederland werkelijk een plek te maken voor iedereen. Ik denk dat die er gewoon baat bij hebben. Of je nou praat over, ik wil geen namen gaan noemen, of je nou praat over PVV of over de VVD, ik zie niet heel veel verschil, man. En ik denk dat we een paar commentaren. Ik denk dat we ook een paar. Oké, no, go. Sorry. Ja, let's go. Koenta Rintje, een vraag. Wat bedoel je precies over de gebieden over buiten de Randstad? Bedoel je dat ze achter de ideologie van Wilders het meestaan? Ja, dat bedoel ik inderdaad. Wat je ziet is vaak, ik wil niet generaliseren. Het gaat niet voor iedereen. Je hebt verschillende mensen met verschillende ideeën op verschillende plekken. Maar ik weet nog, een paar jaar geleden was er een programma. En dan gingen ze mensen op straat interviewen. En dat was een van de plekken waar ze het meest op Wilders hadden gestemd. En toen gingen die mensen interviewen op straat. Dus van, ja, want die moslims, die pakken alles van ons af.
En allemaal vrouwen die gesluierd lopen en zo, dat moeten we hier niet hebben. Weet je, en moslims dit en criminaliteit. En toen vroeg die interviewer een paar keer van, maar heeft hij wel eens zo'n gesluierde vrouw gezien? Nee, nog nooit. En heeft u wel eens, heeft u überhaupt wel eens contact gehad met mensen islamitische achtergrond? Nee, ook niet. Maar hoe komt u dan bij de ideeën die u heeft? Waar zijn die op gebaseerd? Ja, nou, dat zegt Wilders. Begrijp je? Dus wat je ziet is op dat soort plekken, doordat ze zelf niet die ervaring hebben met een bepaalde groep mensen, dan komt het eigenlijk van figuren als Wilders, van islamofobische of racistische media. Weet je, ik denk dat ons media, wat wij zien, radio, tv, kranten, van Telegraaf, dat noem maar op, dat totaal niet objectief en neutraal is, maar dat dient ook weer een bepaald politiek belang. En inderdaad, op dat soort plekken zie je dat mensen gewoon echt het meeste achter dat gedachtegoed staan, omdat ze niet beter weten. En ik ken ook persoonlijk mensen die zeggen van, weet je, vroeger had ik ook bepaalde ideeën, maar sinds ik ben komen studeren in Amsterdam, weet je, en sta ik niet heel erg in contact en met bepaalde groepen, maar sinds ik mijn brood koop bij mijn Turkse bakker en af en toe gesprekken aanknoop, en ook mijn vlees haal bij de islamitische slager, ik heb een heel ander beeld, weet je, dan ik voorheen had. Dus ik denk dat inderdaad de gebieden waar ze het minst in contact staan met de ander, dat daar ook de meest radicale ideeën heersen, vaak in negatieve zin, over de ander. En Francio, how do you feel about this? Do you agree with Kunta, or do you have some extra views? Look, your question was, how do you get those people on board? Right? That was your question. How do you get them on board? One of the things is we need to recognize that what got people in the Netherlands to recognize that they were Dutch. That's what we have to ask ourselves. And what got them to recognize that the person in Amsterdam was not so different than the persons in Friesland or the persons in Limburg? Because up until the 1940s, they really didn't see each other. They didn't know each other, really. Let's be honest. What got them to recognize each other, something that we don't have anymore, was military conscription. Youths, when they were 18 years, would leave Little Limburg and go to an army and meet someone from Friesland and then they got to know each other, and sometimes they would bring each other back home to meet mother and father. The same thing that Kunta is talking about, what education does, but education only does it for an elite middle class that comes to Amsterdam or Rotterdam or to study, and then they get to know and meet other differences. We don't have the military conscription anymore. The military conscription did something similar, but it did it for the persons that didn't go to universities or to HBOs. It did it for the workers, and it was primarily young men. So maybe, for example, the CDA party is suggesting that in the program that we should have a service for youth, civil service, on persons who become an adult when they can go into healthcare or in the military or in education or other parts of society. Is that something that you would applaud? Correct. So I'm not saying bring back the military conscription, because I believe too much in peace. I'm saying you need to have something similar to integrate people. So something like a service based in which youngsters at a particular age get some time to meet youngsters from other parts of the Netherlands to do something together. That creates those bonds that we had up until the 1980s with one another. That's one of the ways you start to break it, because then you really get to know each other. And of course, you have the 4 big cities, but you have other cities that are as much diverse. So it's not only the 4, it's also a place like Helmond. That's enormously diverse. I grew up there, and that's just as diverse as Amsterdam. These places resemble each other. And then you have places that don't resemble each other in the Netherlands. All of them are Dutch. So when I speak about the Dutch, I don't speak about only the people who live in a place far away. I need to recognize that when I'm critiquing the Netherlands, I'm also part of it because I live here. Amen. So the Netherlands is a complicated mix of progressive ideas and movements, and some movements that are extremely conservative and some ultra conservative. And so that whole mix, that's Dutchness nowadays. Kunta is Dutch. He's a Dutch thinker, a Dutch activist.
I don't completely agree. By saying I'm Dutch, it feels for me like I'm denying a very essential, important part of my ethnicity. Of your identity. My identity and my ethnicity is part of my identity. So, but I'm partly Dutch. I refer to myself as being from Amsterdam because I feel this, and I think a lot of people do. I give these. Ik ga weer in Nederlands hoor. Ik geef workshops ook op scholen zeg maar. Dan doen we altijd gewoon een spel. En dan vraag ik ze, dan moeten ze opstaan en een andere stoel zoeken als ze het eens zijn met de stelling. En in Amsterdam. En dan vraag ik soms van, dan noem ik de stelling, ik ben geboren in Nederland. En dan staan, de hele klas staat altijd op, rennen, allemaal Marokkaanse, Surinaamse, Nederland, alle kleuren van de regenboog. En de volgende stelling is dan van mij altijd natuurlijk, ik ben Nederlands. En dan zie je gewoon dat van de 30 leerlingen staat er niet eentje op, zeg maar. En ja, dat is vaak heel interessant. En dan is mijn volgende stelling, ik ben Amsterdams. En dan zie je wel een heel groot gedeelte die zegt van, ja, ik ben wel Amsterdams. En ik herken dat heel erg, omdat ik op het moment dat ik me bewust werd van het Nederland buiten mijn simpele Amsterdam, Rotterdam, Den Haagje, zeg maar, ik voelde totaal geen affiniteit, zeg maar, met alles daaromheen. Terwijl natuurlijk, ik bedoel, als mens zijnde heb je gewoon affiniteit met elkaar. Hè? Ik ben een vader in Amsterdam en ik bedoel een vader ongeacht hoe die eruit ziet of hoe die in het leven staat. Ik denk dat de meeste vaders graag het beste willen voor hun kinderen. Snap je? Dat zou een verbindingsgrond kunnen zijn. Snap je? Maar op basis van mijn culturele ik, vond ik het soms best wel moeilijk om te connecten met mensen, zeg maar, buiten Amsterdam. En vandaar dat we ons heel vaak... Ik refereer naar mezelf als een Afri van Afrika, Caribische Amsterdammer. Als ik je een vraag stel, Kunta, en ik vraag je, voel je een koninkrijkskind? Nee, sowieso niet. Ik heb niks met koninkrijk. Nee. De eerste 6 letters van het woord koning, ik geef me al een beetje rilling. Nee, kijk, een koningsrijk kind. Ja. Nee. Ik ben geen koningsrijk kind. Nee. Ik ben Judy Corsau, niente di Afrika, di Banulanda. So someone is asking a question. So perhaps before I ask Kunta and respond to him, I think we should take the question of the person. Yes, Harry heeft gezegd. Sorry. Oh, nee, mi tagisle nos te sigi. Harry heeft gezegd, het rechtspopulisme heeft ook gezorgd dat wij ons beter moesten gaan organiseren en opstaan voor onze identiteit. Now, I think your answer will be in that sense, Kunta. Ja, want ik wil eigenlijk nog iets aanvullen op wat Francio zojuist zei, zeg maar, over waar je vroeger het militaire korps zat, waar mensen elkaar vonden. En weet je, dat Nederland ook gewoon ik bedoel, Nederlandse geschiedenis kenmerkt zich gewoon door de verdeeldheid, zeg maar, binnen het land, nog voordat wij hier waren. Ik denk dat heel veel witte, pigmentarme Nederlanders moeten integreren in een nieuw Nederland. Moeten integreren binnen een nieuwe Nederlandse realiteit. Snap je? En dat is vaak waar de moeilijkheid en waar het probleem ligt. Kijk, wij, of we nou geboren zijn in Nederland of niet, Curaçao, Suriname, Saba, wherever, zeg maar. Wij worden al eeuwenlang zelfs koloniaal geprogrammeerd. Met Nederland, met alles over Nederland, over de witte identiteit, ja. De witte man als norm van deze planeet, op deze aarde. Weet je, de witte mens als uitvinder, bedenker van alles. De witte mens als de grondlegger van wetenschappen. Wij worden daarmee geprogrammeerd, ongeacht waar we zijn. Zelfs de talen die we spreken en waar we ons in uitdrukken, zeg maar, zijn niet de talen waar wij ons van origine van dienden. Maar dat zijn de talen die we eigenlijk door een koloniaal verleden onszelf eigen hebben moeten maken. Snap je? Dus ik denk dat het nu na 300-400 jaar tijd is voor de witte Nederlander om te begrijpen wie wij zijn. En zich te verdiepen in wie wij zijn. En te integreren
in de cultuur die wij meebrengen en de cultuur die wij samen hier in Nederland creëren. Want cultuur is iets wat je samen, is iets dynamisch, is geen statisch ding. Het is iets dynamisch dat we samen creëren, maar er wordt te vaak en te veel de verwachting gelegd bij ons als nieuwkomers, hè, om ons aan te passen, om te integreren. Terwijl ik denk dat het juist een proces is, als je onze historie bekijkt en een beetje historisch besef is, dan moet je het wel met me eens zijn dat dit een proces is. Dat eigenlijk de bal ligt nu bij wit Nederland. Dat was het aanvulling. Ik zie dat je wilt reageren. No, I hear you. Yeah. You want to say something, Randall, before I respond? Nee, first do respond, Francio, because I hear him as well. Look, one of the things, if you study like I do, Caribbean philosophy, is that Caribbean philosophy starts with the idea that you must consent not to be one being. Because for us to have existed and to have survived, we could never be one, because we got different influences. Now, when I hear Kunta saying he's an Afri-Caribbean Amsterdammer, he's already saying he's consenting not to be one being. And he's already connecting 3 different continents within himself. Because Amsterdam is not located in any place of sub-Saharan Africa. Amsterdam is located in Europe. The Caribbean is not located in sub-Saharan, it's located in the Americas. He's connecting 3. He's consenting not to be one being. Now, if you consent not to be one being, there's an extra ethic that goes with that. That ethic is that you do not say, you must integrate into me. You say, we must integrate with each other. Wow. And there's a difference between integration in and integration with. Integration with is an ethical move in which you say, we are here together. How are we going to work it out? We might not always get along. It's going to be agonistic. But I don't want to actually do what you try to do, to tell me to integrate into you. I'm not going to say, now you must integrate. No, we must integrate with one another based upon common projects of things that we actually want to do. So I think that when people tell me the programming of people of Caribbean descent, and this oftentimes it comes back, I think, yes, there was a programming of colonialism which was visual, which told us visually, this is beautiful. But when we danced, so that sonically, we had a different conception of beauty. My conception of beauty of sound is not the same conception of beauty of the visual. My conception of beauty that is linked to smell is not the same conception as the sound conception or the visual conception. It is our mothers who actually kept sound alive and kept smell alive when they cooked. And therefore, we were never fully programmed anywhere. Therefore, we rebelled. And I think that we need to have that story being told to youngsters in the Netherlands, because we only tell them a story that we actually were programmed, and now only through a few people we are actually going to wake up. We are making a mistake. So we should not make that mistake about ourselves. We have to be proud of the persons who allowed us to continue living, and now we are thriving even more. And we're struggling still, but we're there. That is important. With that community aspect, and which is very important, because again, we have to acknowledge the reality of what has been played, but what for us as politicians, what we are doing right now is creating a bridge. That's why I asked you, Kunta, in the sense van Koninkrijkskind gaat niet alleen maar voor de woord koninkrijk, maar I could have asked you, voel je een wereldburger? Because it's important for us to realize that for us to elevate the discussion, we have to bond in a way. Political aspect, which is, for example, Jaap and Gwendol, coming from different perspectives of lives and different way of seeing things, but still there's something that unites us. And that what unites us is the kingdom. It's the reality that we can shape and shift within, so integration with everything that we have to do qua cultureel,
qua identiteit, but building the next generation to be stronger than what we already achieved to be right now. Right. Punta, ben je er? Ja, ik ben er. Jullie op de achtergrond een babytje, een beetje. Oh. Die wil ook. Nee, maar dus het concept van samen bouwen binnen het koninkrijk, het ideologie, whatever it is, maar because we are still in a kingdom. And that's the reality we have to live in. Prima. And Samenbouwen is prima. Mhm. Samenbouwen is prima. Wat Fransje ook net zei is prima. Het samen doen, ja. Maar je kan niet. Kijk, ik beschouw mezelf historisch bewust. Ja? En hier in Nederland zeggen ze alleen een ezel stoot zich 2 keer tegen dezelfde steen. Ja? En soms lijkt het alsof wij ons 12 keer tegen dezelfde steen stoten. En nog steeds zeggen van ja, maar we moeten het samen doen. Wacht even, op een gegeven moment moet je die steen oppakken en op weg donderen. Begrijp ik bedoel? En wat ik eigenlijk wil zeggen, ik vind niet dat er ja, we moeten het samen doen. Ja? Maar ik vind niet dat dezelfde belasting gelegd mag worden bij een groep mensen, ja, die een eeuwenlange onderdrukking hebben moeten doorstaan, meemaken, die tot op de dag van vandaag duurt. Ja? We kunnen niet dezelfde verantwoordelijkheid en belasting leggen bij beide groepen als zijnde, hey, we moeten het samen doen, maar tegelijkertijd denk ik dat je op zo'n moment kijkt van, hé, wacht even, we moeten het samen doen, we moeten ook kijken, waar komen we eigenlijk vandaan? En waar staan we nu over dat samen? En wat betekent samen? En wat betekent de samen toen? En wat betekent samen nu? En nu gaan we daar vorm aan geven. Snap je? Dus ik ben het grotendeels eens met wat Frans just zegt. Snap je? Maar ik denk dat het wel belangrijk is om er geen 1-op-1 ding van te maken. Van hey, jullie hebben evenveel. Ten eerste, jullie hebben evenveel invloed. Dat is de eerste vraag die je moet stellen. Hè? Tweede vraag is, als je kijkt naar de huidige machtsstructuren. Hè? Dan is de vraag van hey, hoe is die machtsverdeling? En meneer Nostrovits zou de king 10 die. Wie heeft het voor het zeggen? Begrijp je? En dat is een heel. We kunnen wel hele mooie idealistische concepten creëren hier, zeg maar. Maar we hebben ook te dealen met onze realiteit. En de realiteit is gewoon een realiteit van Nederland en Caribisch Nederland, Afrika en die van onderdrukker en onderdrukte. That's a fact. We have to deal with those facts. En we hebben nog niet voldoende gedeeld met dat uit het verleden. Ik denk dat daar onze healing begint. Wat is er gebeurd? Begin met fatsoenlijk geschietonderwijs. Ja? Fatsoenlijke educatie. Als we het hebben over identiteit. Als we het hebben over mijn identiteit. Ik heb inderdaad, ik refereer naar zelfs Afrika, Caribisch Amsterdam, zeg maar. Maar hoe komt dat? Hoe kom ik hier terecht? Wanneer mensen morgen schreeuwen, ga terug naar je eigen land. Hè? Als je niet met ons één bent. Waar kom ik vandaan? Waarom ben ik hier? Snap je? Wat maakt dat je naar me refereert? Waarom noem je me negroïde op tv? Wat is dat? Wat zegt dat over mijn identiteit? Hoe kom je bij die term? Wat about de taal die je bezigt? Wat about je gebruik? Wat about je ideologieën over mij? Waarom ben ik een aap volgens jou? Snap je wat ik bedoel? Waar komt dat vandaan? Uit welk wetenschappelijk kader heb je dat? Weet je, wanneer is dat ontstaan? Dus dat is super. We kunnen niet zeggen van, hey, ga gewoon samen. Nee. We have to deal with some shit from the past. En once we in het reinen staan, zeg maar, dan kunnen we gaan kijken, oké, laten we kijken, wat moet er gebeuren? Het zij binnen de politiek, het zij binnen de culturele sector, het zij op spiritueel gebied. Ik wil geen spannende dingen noemen, maar het zij op spiritueel. Wat moet er gebeuren op educatief vlak? Wat moet er gebeuren binnen dit koninkrijk om te kunnen zeggen van, hey, weet je, nu zijn we in staat om werkelijk wit te integreren, in plaats van jij en ik. You see, I hear you, and I think that there's a set of, and I want to ask you, because I want to understand this. Are you saying that you must attend only to the past first before you can move forward? That would be, I don't see how that's possible. I think that one attends to the past and one is busy with the future at one and the same time. So which means the future is common projects now. One of the possible common projects to arrive at a better future is to say, let's attend to the colonial past. That's really what attending to the colonial past is about. I'm not attending to it to live in the past.
I'm attending to it because I want to achieve something in the future. So it's Maar always future bound. The way the Rastafaris would say, always forward. It's Maar a strange thinking that I must attend to the past for the past. I'm attending to the past for now. And everything I'm doing is for now and tomorrow. Yeah, but that's not what I said. Okay. Then tell me what you mean when you said we must do it first. No, we have to go forward. Of course, het is meer dan logisch dat je forward gaat. Simpele metafoor. Als ik nu een gigantische scheur heb in mijn been, een gigantische wond, weet je, en ik ga naar de huisarts, dan zegt die huisarts, ik kan wel zeggen van, hey, ik wil dat mijn been hersteld wordt, zodat ik morgen weer kan rennen. Dus ik ben gefocust op de toekomst. Maar die huisarts gaat me afvragen, wat is er gebeurd? Wat is er eergisteren gebeurd? Wat is er daarvoor gebeurd? Heb je er al lang last van? Zit die scheur er al lang? Dus voor mij, future betekent, het staat gewoon vast dat ik moet dealen met hoe is iets ontstaan, hoe zijn we gekomen waar we zijn. That's it. Niemand is geïnteresseerd in het verleden om te hangen in het verleden. Als ik hang in het verleden, dan hang ik straks aan een boom. I'm not interested in those type of things. I need to understand the past, to understand myself, to understand our reality, and to be able to create our future. It's important. Wat gebeurt er als ik nu naar de dokter ga met diezelfde scheur in mijn been, ja, en ik heb geen idee waar die vandaan komt, ik kan geen achtergrondinformatie geven, dan gaat die man me paracetamol geven, wat misschien die wond nog erger maakt. Ik denk dat we werken aan de future, maar we're fucking up the future, excuse my language. Snap ik bedoel? We hebben het vertrouwen om het heden te begrijpen en de toekomst te creëren. Maar Frans, ik ken me langer dan vandaag, dat is logisch. No, Yeah. so you're making Let's point. Yes, let's go to Mirjam Frosi. Mirjam heeft gevraagd. Pijnlijke constatering. En ik ben met u ook een beetje eens. Wat kunnen politici in uw ogen beter doen? Amen. En ook een andere vraag van haar. Kunta, wat moeten we goede politici zoals Jonkers doen om de integratie te bevorderen? Bedankt. Historische besef is inderdaad de basis om een toekomst samen te bouwen. Important. The bridge. Dus wat denk je? Wat moeten wij als politici doen om dit beter te doen in je oogopzichten? Ik heb wat ideeën. Allereerst, ik wil niet pretenderen de waarheid in pacht te hebben, want dat is weg niet. We moeten opstaan, vallen, lopen, kruipen, weer vallen, met ons neus op de feiten gedrukt worden en dan ergens gaandeweg misschien maken we wat stapjes progressie. Wat moeten politici als Jonkers doen? Jonkers. En Gwendel ook, hè? Dus we staan meteen important in het proces. Ja. Jullie hebben beide een realiteit. Onze gezamenlijke realiteit is binnen het koninkrijk. Dat is de gedachte, toch? Maar jij bent toch ergens anders dan Jonkers. Oké. Dus ik denk toch dat de politieke aanpakstrategie zou kunnen verschillen van elkaar. Al kunnen de lange termijn doelen of zelfs de visie hetzelfde zijn. Ik begin bij Jonkers. Kom maar op. Ik denk dat het uitermate belangrijk is. En ik ga weer naar het verleden, Fransje, niet om daar te blijven hangen. Maar dat mensen in Nederland begrijpen wat Nederland vandaag de dag is. En hoe Nederland is geworden wat het geworden is. Weet je, gewoon hele basale kennis over Nederland en Europa. Dan heb ik het over het hervormen van bijvoorbeeld het educatiesysteem. Hetgeen wat we aanbieden. Of het nou gaat over het curriculum, geschiedenis. Wat voor mij gewoon echt een belediging is van de totaliteit van onze collectieve identiteit. Want we zijn veel meer dan dat, snap je? Of het nou gaat over ons curriculum. Als het nou gaat over educatie. Ik denk dat we ons systeem hier in Nederland moeten proberen zoveel mogelijk te decoloniseren. Zoals we dat noemen, zeg maar. Welke ideeën heersen er nog in onze collectieve psyche die voortkomen uit een koloniaal verleden? En in hoeverre belemmeren deze ideeën, deze systemen, deze instituties, in hoeverre belemmeren ze onze vooruitgang
als Nederland en Nederlanders zijnde. Ik denk dat daar een interessante taak ligt voor politici in Nederland, zeg maar. Want het lijkt voor veel politici hebben zoiets van, hey, weet je, het boeit niet en dit is niet belangrijk, zeg maar. Maar ik denk dat we in Nederland, dat er steeds meer tikkende tijdsbommen zijn. Weet je? En ik hoop dat ik geen gelijk heb, maar ik zie hier en daar radicaliserende bewegingen ontstaan, die ik volledig begrijp overigens. Maar die tot heel veel, om het op zijn plat Amsterdamse te zeggen, tot heel veel gezeik kunnen leiden in de toekomst. Dus ik denk dat daar ligt een belangrijke taak voor politici in Nederland. Voor politici als Gwendal, 9000 kilometer verderop, is dat denk ik grotendeels hetzelfde. En tegelijkertijd denk ik dat het belangrijk is om... Kijk, ik ga een heel simpel ding noemen. Ja? 1 juli 1863. Super belangrijke datum, denk ik, voor de Emancipation Day. Ja, voor het Koninkrijk. Ja. Hoe kan het zo zijn, ja, dat 80-90% van de Curaçaoënaars die ik spreek, ja, ik spreek even specifiek over Curaçaoënaars, maar we praten over meerdere, die ik spreek, hebben geen flauw idee wat er op deze datum is gebeurd. Ik denk dat en ik weet niet of het Elise Juliana was, die dat ooit zei, maar un pueblo, no, si we no conocemos historia, we no conocemos mis. Op het moment dat je jouw historie niet kent, ken je jezelf niet. En dat is de basis van alles. Zelfkennis. Dat heeft dokter gezegd. Wie? Dokter da Costa Gomez. Oké, prima. Dankjewel voor de correctie. Ik denk dat in het geval van Curaçaoënaars of andere volkeren, emanciperende volkeren, die nog eigenlijk ergens nog steeds een beetje in een emancipatieproces zitten, zelfs op het eiland waar zij wonen. Ik denk dat zelfkennis van essentieel belang is. Daar begint alles mee. Wie ben ik? Voordat ik leer over Albert Einstein, voordat ik leugens leer over Columbus, die zogenaamd plek heeft ontdekt, die nooit heeft ontdekt, want er wonen al mensen. Voordat ik leer dat Jan Pieterszoon Koen een held was, of voordat ik leer dat Admiraal de Ruiter een geweldige man was, weet je, moet ik leren wie ben ik. Wie ben ik? Waar kom ik vandaan? Wat die complexiteit van identiteit ook, want het is niet zo simpel als, hey, ik ben op Curaçao, dus ik kom uit Afrika. Het is vaak veel ingewikkelder dan dat. Wie ben ik? En ik denk vanuit die zelfkennis dat daar aandacht aan besteed moet worden. Voor een groot gedeelte, zelfs als in Nederland. Weet je, in geschiedschrijving, in educatie op school. Maar ik denk, en wat ik zie, is dat op het moment dat je en ik ga nu nog specifieker, ik zie dat heel vaak op het moment dat zwarte mensen zichzelf leren kennen, worden zij vaak verliefd op zichzelf. En dan gaan we aan de slag met dat negatieve zelfbeeld, wat je vaak ziet onder veel mensen van Afrikaanse origine. Het idee dat zwart staat voor lelijk, voor slecht, voor minder. Hoe dichter bij Afrika, hoe minder ontwikkeld. Want ook op Curaçao hebben we het systeem ook op Curaçao hebben we te maken met wat we colorism noemen. Hè? Ook op de eilanden hebben we daarmee ik ben meerdere malen in verschillende plekken Afrika geweest. Ook daar hebben we te maken met colorism. Weet je? Hoe lichter je bent, hoe minder kroes je haar, hoe meer kansen, hoe beter je positie. En om dat soort systemen te doorbreken en om uiteindelijk te kunnen komen waar we zijn, denk ik dat het belangrijk is om te beginnen bij onszelf. Wie zijn wij? En dan kan 1 juli niet een nationale dag van bezinning zijn. 17 augustus net zo min. Snap je? Dus voor een groot gedeelte, Fransje, begint het van mij bij het herkennen en bewust worden van je historie en van je identiteit. Daar begint het, daar eindigt het, want we blijven niet daar. Fransje, ik weet niet of ik ga deze comment van Tanja eventjes lezen. Gwendal, zou je wel kunnen zeggen dat wij op Curaçao met zoveel nationaliteiten in vrede kunnen samenleven? En dat is heel belangrijk. Ik wil toch met je remarks en opinion, voordat we de afsluiting, want we zijn meer dan half uurtjes extra gegaan voor onze podcast vandaag. Dus I want to hear your opinion. En also wat wij als politici ook moeten
meebrengen binnen het proces? Zowel Jaap van de CDA en Gwendol van de PNP. Let me say three things, right? And I don't want to be facetious in saying the second thing, but I'm going to say the first thing first. The first thing is that I do not deny the importance of history. I have been part of a project for the city of Rotterdam, the municipality, in which 3 books came out, one looking at the slavocratic relationship of Rotterdam to the Caribbean. That has taken place. One of the books of Alex van Cipriaan is a good book about that. What's his name? Gert Oostende wrote a wonderful edited volume looking at also Indonesia and the Caribbean. And I did a book looking at the now and the future. And why did I do that book? Is because I am careful that history does not become what God is for many people and was for many people, the basis of everything. Some people think God is metaphysics, he's everything, and some people think, then they forget, some people who are not religious will say, no, it's history. History explains everything. History becomes almost God for them. I don't go either of those routes. I would say, I always start asking, and I think that politicians should ask that question in what they're doing, to ask, what are people busy with? That's what they have to ask themselves and ask each other. What are we busy with? What are we doing? Then we ask each other, why are we doing what we're doing? And third, we then say, perhaps you might want to do this. So it doesn't start with saying, I need to know where I'm from. It starts with saying, I need to understand what I'm busy doing. I need to understand why I'm doing what I'm doing. And third, I need to perhaps listen to others who might have other things that they tell me. Perhaps you have to start doing it this way, because then you'll get ahead. It means to me that when political leaders here and in the Caribbean think about the issues that are at hand, the issues at hand right now is that people are losing a sense of purpose across the kingdom. Youths are losing a sense of purpose. You have to give them back a sense of purpose, because if I look at Curacao or I look at the Netherlands, many youngsters are thinking, I will not have it as good as my parents had it. That's a reality. So people have lost that sense of purpose. Now you have to translate that. In losing that sense of purpose and trying to find a new purpose for the Netherlands, that means how will the Netherlands look? Or how will the kingdom look? Or how will Curacao or the other islands look? In doing that, finding a new sense of purpose, you have to take into account that all our countries, as the lady just said, are multi-ethnic countries. We have many ethnicities. So we have to take that into account in constructing a sense of purpose. And then, and that's the only thing that binds a society together, is a sense of the sacred. What is it that's non-negotiable? That's the sense of the sacred. Money should not be able to buy everything. And right now, money or fashion or identity is becoming too important. The sacred would mean that dignity matters. People have to have a chance to climb the social ladder. All people have to have a sense that they also are participating in this. Youngsters that are coming up whose parents did not come from the country immediately. So in the Caribbean, for people whose parents came from Haiti or Colombia or Venezuela or what have you, those youngsters have to have the idea that they will also be able to climb. In the Netherlands, it is for youngsters who have a background that is Moroccan, Turkish, Surinamese, and nowadays from many African countries and people from the Middle East, Syria, and so forth. We have to do all of that together. And the only way you're going to do it together is you must have a common story. I go back again to common projects, not separate projects, common projects. And common projects means that I recognize that there's a distinction and a difference with yours, but we must integrate together. So which means that your needs will be taken care of, because the new purpose is to make sure that everyone moves ahead and to make sure that the Netherlands becomes an ecologically friendly society that also respects human rights and dignity, and the Caribbean societies
become that too. And sometimes we might have to learn from the Caribbean societies. Two things we can learn, and then I'll end by that. One is to think, where was the first place that the whole question of Zwarte Piet and Sinterklaas was resolved? It was not in the Netherlands. It was on St. Martin in the 1970s. Second thing, we always talk about the 1st of July is only celebrated in the Netherlands. No, it's also celebrated on St. Martin, but when it's celebrated on St. Martin, it's celebrated by the Diamond Run Estate. When the people on the 29th of May 1848 went to the French side because the French side eliminated slavery. And what they celebrate on St. Martin is not only the Dutch emancipation, but also the French emancipation and the British emancipation. So they're already doing a cosmopolitan thing. We might have to learn from that when we celebrate our Ketty Kotti and not make it so only exclusively Dutch, because we're living in a wider world. So learn from the Antilles as well. Yeah. Thank you. I think it's a great wrapping up. There's many more things to say. And Kunta, I see that you're really anxious to answer again, but we have run out of time. Yeah, yes. On behalf of Gwendal and myself, thank you so much both for being us with tonight on the show. I think it's a really vibrant discussion that could go on for many more hours. But next week we're back, Gwendal and I. Then we're talking about housing. We're talking about living. So please get in touch with us if you think those topics are something for you. And we see you all next week. Yes, and we should never forget, this is the most important thing what we're doing. And this is how you see how we should bridge and create a more dynamic, what the greatest point what we got today from the culture and identity topic is the importance of elevating human rights within our kingdom. So see you next week. Next week we're gonna have housing, just like Jaap just told. You guys already know Jaap Jonkers, number 27 from the CDA, and Gwendal Marcelina, number 4 from the PNP. And thank you, Francio. Thank you, Kunta. You guys know, Wakanda forever. Bye-bye.